ME viert charges uit bij ongeregeldheden in Snits en op het Jereveen. Welkom bij deze extra uitsturing van Friesland Youth vanwege de ongeregeldheden juster. De mobiele eenheid moesten eindmeidje om verschillende protesten bij distributiecentra. Dat waren in Snits, op het Jereveen en in Drachten. Er waren zo'n mensen aanhouden. Al de hele dag die een actie vierde juster bij distributiecentra van de Pois in Snits. Waar de sfeer eerst nog gemoedelijk is, krijgen demonstranten in de Rif van de Joen een scherp ultimatum op lijn. Mij Hudde Haan wordt in de Rif van de Joen een eindmaken aan de blokkade in Snits. Nevens de politie had een groep mensen harren in de Rif van de Dij bij de actie van de boeren onsletten. Dit is de groep die het weigeren voor te gaan. Er worden in Snits 4 mensen aanhouden vanwege ierpelijke geweldpleging en blokkeren. Trekkers rieden voort. De ME is eens op een struin. Het is een autostrook die hier bij de bedrongen nog staan. Er riet een grote shovel. Mooi. Een politieman erin staat, het lieket. Voor het geval dat er nog wat oprommen worden moet. En voor de rest worden de meesten nou voordrukken. Burgemeester Janne Witske de Vries van Zuidwest-Friesland stelde vanwege de ongeregeldheden een noodbevel in. Actievierders blokkeerden de distributiecentra uit onvrede over het stikstofbeleid van het kabinet. Ze kiezen voor distributiecentra naar eigen zeggen om zien te laten hoe bot de mieskip afhankelijk is van boeren en ze een eerlijke prijs willen voor haar producten. De mobiele eenheid moest er ook op het Jereveen om te pas komen. De charge die de mobiele eenheid daaruit vierde, wie bij de blokkade van het distributiecentrum van de Lidl op het Jereveen. Daarmee zet een eindskofje treengas in. Nevens de politie om de ME bij de charge bekoegelen waard. Door het treengas kwam de groep actievierders in beweging, meldt de politie op Twitter. Het is natuurlijk dat het traangas inzet is. De rook hier trek ik wat door de menigte heen. Dat prikt behoorlijk. Er zal wederom traangas gebruikt worden. Wegwezen op last van de burgemeester. Nu. Op een groen op het kruispunt liggen traangasbuizen. Les, bier. Een paar lege kratten bier in de richting van de agenten gooit. Blikjes hek. Aan het eind van de jong wie het trein vagen en kan het eerste vrachtverkeer alweer terug bij het distributiecentrum. Er binnen 3 personen aanhouden op het Jereveen. En Jood beginnen de protesten weer op een nij. Op het Jereveen blokkeren je trekkers en heerwijn de toegang van het distributiecentrum van de Lidl. En dat zag je deze extra uitsturing van Friesland Youth in verband met de ongeregeldheden juster joen. Wil het Frieske Nijs volgen online via omroepfriesland.nl of de Omroep app. Om 4 woorden dan weer wij er weer met een reguliere uitsturing van Friesland Youth. Graag tot dan!